Ja, nou zitten veel meer bomen. Vroeger waren er minder. Dus dan gaan je... Dat ook die bebouwing daar en die bomen, dat was allemaal niet. Dan kon we tot Kiesterziel de trein rijden zien. Ja, nou dat is vlak voor Franeker. Ja. Dat is een passagierstrein. Ja, met een diesellocomotief. Hè. Oké. Dat hebben we ook een heel schoft gehad. Klompentrein zijn ze ook wel. Klompentrein? In de jaren 50 en zo liepen heel veel mensen op klompen. No? Ja. Dus dat waren arbeiders die daar werkten bij de condens en bij die fabrieken. En die kwamen ergens uit de Woordenweg. Ja. En die kwamen met die treinen in Leeuwarden aan. Bij achter de hoven, bij de dinges. Ja. En dan toen noemden ze dat de klompentrein. Maar wie jouw hele familie trein van aard heeft? Nee. Mijn broer die nou Alzheimer had, die had hier... Nou, hier is een ongeluk. Hier is een locomotief ontspoord op een haven. Mijn vader had het ook gehad. Mijn vader die spelde de Leeuwardenkrant zo wat. Die zat alle stukjes te lezen. Dus hij zei, als je moet erbij blijven. Nee, hij het krijgt, dan krijg je het hoor. Ik geloof dat er niet trainingen... Dat zie wel mooi wezen, maar dat is niet zo. Daar geloof ik niks van. Nee. Ja, nou dit is een kamer, daar is mijn broer. Die is begonnen op te knappen, heeft er naar vloer in zet. En het is er verder niks meer van komen. Nou, je hebt een kast voor boeken, er zijn heel soort over het spoor. Maar ook over schepen hoor, want dat is ook wel heb ik ook wel interesse bij. Ja. Nou, hier hebben we een kast. Dat is een archiefkast. Er zitten allemaal kranten en allemaal spullen in. Tijdschriften. Die heeft hij maakt vroeger als jonkje van hout. Zie je, dit is een SIK, dit is een 2400. Nou, dat vind ik wel leuk. Dit was vroeger een apart huis. Daar heeft mijn broer dus een deurgang gemaakt naar dit. Hier wonen andere mensen. Maar toen heeft hij een deurgang gemaakt. Want we kregen zo'n rommel. Dat moest toch ergens heen. Dus dit huis maar nou. Ja, een leuke foto is dat. Ja. Dat is zo mooi, want hier gaat de tramrails nog. Hè? Die gaat het spoorrails over. Ja. Die gaat dus van Harlingen naar Kimzit, Bolzit, Sneek. Dat is deze rails. Oké. Dus die kruiste heel mooi die spoorlijn. Dat vond ik altijd een leuk plak. Ja. Gelukkig heb ik er nou een mooie foto van. S'avonds laat, dan was het overal stil. En dan hoorde ik de laatste trein, 11 uur, 12 uur, dan kon ik hier vertrekken van het Harlingen. En dan dende die hier langs nog. En dan hadden we in die kamer, een Ruud, dat zat wat los in de sponning. En als hij dan vertrok, en dan zet Ruud dan nog weer binnen. Dan hoorde die. Als hij vertrok. Alle uren weer aan het horen is dat Ruud even trillen en dan vloog hij hier langs. Nou. Nee, is te weinig lucht. De lucht is zo. Dit is zijn brommer nog. Die had hij nog, nou, een jaar of 6 voordat hij... Had hij nou op reden en toen kon dat niet meer. Ja, dat is al een jaar of 3 dat ik helemaal geen contact met hem had. Het hele is weg. Dus hij ziet het mij hetzelfde aan als een ander, daar weet hij niks van. Hij ziet geen verschil tussen mensen meer. Ik ben wel zusters die kan hem aan het lachen krijgen, heel vreemd. Dan maken ze... Dus op een of andere manier gaan ze hem aan het lachen krijgen. Die had dat ook verstand van. Hij had een hele beste verzorging daar, is geweldig. Allemaal verleden tijd, ja. Een triest verhaal, maar zo gaat het. Morgen wordt de Kiesterziel, want dan zie ik vanuit de trein een prachtig huisje midden in de Gruiden staan. Waar weet zit er een verhaal? Nou weet ik de naam weet je niet.